1. Hey Hendrik! Hey Hendrik! Heb je overlaatst nog iets duurs gekocht? Ja? Kookt dat zuur? Nee, het is een brilletje. Wie vis? Nee, het is een speeltje. Ik heb over laatst een yacht gekocht. Een wat? Een yacht? Een jood? Nee, een yacht. Dat is een boot. Oh, een jicht! Ja, een jacht. En het is niet een kleintje, maar het is toch wel een van 35 meter. Met massieve gouden masten en zeilen van zeilen. Zeg, moet er niet iemand iets vragen hoe snel die kan? Moet jij niet iets vragen hoe snel die kan? Nou, vooruit dan. Hoe snel kan die jicht van je? Nou, daar verras je hem wel even. Nou, het is, ik weet het niet uit het hoofd, maar hij heeft toch wel een motor van 850 paarden. Nou, alleen jammer dat paarden niet zo goed kunnen zwemmen. Nou, dat was een grapje, Hendrik. Nou, dat is wel een goeie. Ik koop hem van je. Nee, Hendrik, gaat toch niet? Ja, 500 euro. Nee, Hendrik. 1000 euro. Nee. 10.000 euro. Nee, het is mijn beste mop. 20.000 euro. Nee, Hendrik. 100.000 euro. Nou, omdat jij het bent. Hey, Hendrike! Hey Hendrik. Hey, Hendrik. Wat tof dat je er bent. Weet ik. Hey, heb je laatst een jacht gekocht? Een jicht? Wat is dat? Een yacht. Een jood? Nee, hij bedoelt een jacht. Oh, een boot! Vraag me toch of ik een boot gekocht heb? Hey, heb je langs een boot gekocht? Nee, Ah. het spijt me. Heb je over laatst iets anders gekocht? Ik koop zoveel, ik onthoud echt niet wat. Heeft jij onlangs geen Lamborghini gekocht? Hey, heb je langs geen Lamborghini gekocht? Ik heb een hele mooie sportwagen gekocht. Een rode. Nou, jammer dat paarden niet kunnen zwemmen. Ja, dat is wel waar. Hey Hendrik, die mop van jou is stuk. Nee, kan niet. Ik heb nog maar één keer gebruikt. Het is gloednieuw. Dat er van dat bubbeltjes plastiek. Oh, bubbeltjesplastiek! Nou, dat is allemaal goed en wel, maar wat ben ik daar nou mee? Ja, het is jouw mop. Ja, Moet ik anders een boot kopen? nou, nee, we vinden wel iets. Gaan we naar de hoeren? Ja, is goed.